differentiëren. Ja, oké. Beginnen bij som 4 van 2022. Som 4 is fx is cosinus 1 tweede x. Deze functie is een samengestelde functie. Laten we even kijken naar een paar standaard functies. Standaard functies van goniometrie is sinus x en cosinus x. Als je sinus x gaat differentiëren, wordt hij cosinus x. En als je cosinus x gaat differentiëren, wordt het min sinus x. Oké, gaan we terug naar die som. Die som is fx is cosinus van 1 tweede x. We kunnen het splitsen in cosinus u en 1 tweede x. Dus de kettingregel gebruiken wordt y is stel y is cosinus u met u is 1 tweede x. U is meestal wat tussen haakjes staat hier. Dat is 1 tweede x. Dan ga je dit apart differentiëren. Die eerste gedeelte, omdat het e naar u gaat, is het dE gedeeld door du. En het tweede gedeelte, als je van de functie u naar x differentieert, is het du gedeeld door dx. Daarom schrijven we dat zo. Oké, het eerste gedeelte, cosinus u wordt min sinus u. En 1 tweede x, als je gaat differentiëren, wordt het 1 tweede. Ga je dit volgens de kettingregel, moet je deze twee met elkaar vermenigvuldigen. Wordt het min sinus u maal 1 tweede. Heb je min 1 tweede sinus u. En die u was 1 tweede x. Dan plaatsen we het daar. In die waar die u stond, dan is het negatief 1 tweede sinus van 1 tweede x. Dit is dan f accent x. Dit was de simpele. Dan gaan we naar 4b. 4b is ax is 3x kwadraat maal cosinus van 1x kwadraat. Je ziet hier een maal, dus het is een product van 2 factoren. Dus je kan het schrijven als ax is fx, dit gedeelte. Het eerste gedeelte noemen we fx. En het tweede gedeelte noemen we gx. Ja? Oké, dan wordt het gewoon fx maal gx. En er is een regel. Bij deze productfunctie wordt het gebruikt voor productregel. Productregel door a-accent is f-accent x maal gx plus fx maal g-accent x. Die fx is 3x kwadraat. Dus als je gaat differentiëren is het 2 maal 3 maal x tot de macht 2 min 1, dat is 6x. Ja, dus dit gedeelte naar die gx. Gx is die cosinus van 1 tweede x kwadraat. En dit splitsen. Dit is een samengestelde functie, dus we maken gebruik van de kettingregel. Dan wordt het stel y is cosinus u met u is 1 tweede x kwadraat. Dus aangesteld. Apart differentiëren. Cosinus u wordt 1 sinus u. En 1 tweede x kwadraat wordt 2 maal 1 tweede is 1. X tot de macht 2 met 1 is 1, dus het is op x. Ja, dan ga je deze twee met elkaar vermenigvuldigen. Wordt het min sinus u maal x is min x sinus van die u. En die u was 1 tweede x kwadraat, dat zet je daar. Dan wordt het min x sinus van 1 tweede x in het kwadraat. Ja? Oké. Dit was dan g-accent x. We zijn nog niet klaar. We hebben dan f-accent en we hebben g-accent. Dan moeten we de productregel gebruiken. En dat is die f-accent x maal gx plus fx maal g-accent x. Gewoon naast elkaar schrijven. Dat wordt dan die 6x
6x was die f-accent. En 6x maal cosinus van 1 tweede x kwadraat plus 3x kwadraat, dat is die fx, dat is 3x kwadraat maal g-accent x is deze wat we net hebben gevonden. En dan plaats je hem daar. Dus f-accent x, dat is 6x maal gx, dat is cosinus 1 tweede x kwadraat, plus f x, dat is 3x kwadraat maal g accent x. Dat is dit gedeelte. En het eerste gedeelte blijft zo. Het tweede gedeelte kan je met elkaar vermenigvuldigen. 3x kwadraat maal negatief x is negatief 3x tot de macht 3 maal sinus van een half x in het kwadraat. Dat is dan compleet nu. Gaan we naar PC. PC is hx is negatief x plus sinus kwadraat x. Ja, het is gewoon een plus. Dan kunnen we gewoon schrijven als hx is fx plus gx. Dus die afgeleide h-accent x wordt dan f-accent x plus g-accent x. Je gaat deze functie in twee splitsen en apart differentiëren. En het enige naast elkaar schrijven met plus. Fx is dan negatief x hier. En dan als je gaat differentiëren wordt het negatief 1. Van die tweede gedeelte. Tweede gedeelte is sinus kwadraat x. Dat schrijf je als 3x. Sinus kwadraat x kan je schrijven als sinus x in het kwadraat. Dit is dan een samengestelde functie. Dus gaan we kettingregel toepassen op het differentiëren. Stel e is u kwadraat en u is sinus x. Wat is daar? Dus staat sinus x. Voor het differentiëren u kwadraat wordt 2u. Sinus x wordt cosinus x. Ga je dit met elkaar vermenigvuldigen. 2u van cosinus x. En we zien dat u sinus x is. Dus dan wordt het 2 sinus x maal cosinus x. Dat is dan g-accent x. En h-accent x is dan een antwoord. Is die f-accent x, dat is negatief 1. En dan wordt h-accent x negatief 1 plus 2 sinus x cosinus x. Ja. Oké, dan gaan we nu naar 4D. 4D is jx is de wortel uit x min sinus x. Ja, dan gaan we, dat is ook een samengestelde functie. Maken we gebruik van de kettingregel. Dan wordt het y is wortel u met u is 3x min sinus x. Wanneer we wortel u gaan differentiëren, dan wordt het 1 gedeeld door 2 wortel u. Als we 3x gaan differentiëren, wordt het 3. Die min gaan we van hier even overnemen. En als je sinus x gaat differentiëren, wordt het cosinus x. Dan wordt dit 3 min cosinus x. Dan gaan we dit met elkaar vermenigvuldigen. Je ziet hier een. Dus die 3 min cosinus x komt bij de teller. Ja, komt bij de teller. En dit gaat bij de nummer 2 wortel u. Maar die u was die 3x min sinus x. Dan wordt het 2 wortel 3x min sinus x. Dus de eindantwoord die accent x is dan 3 min cosinus x gedeeld door 2 wortel 3x min sinus x. Ja, dus dit was mijn uitleg. Hopelijk is dat begrepen. En ja.